de ziel als ene grote bloem van licht, mystieke roos met glanzende bladen, die zijn nu ineens in het gouden hart zag. Dat was niet meer te analyseren, zoals zij altijd zo gaarne deed. Dat was het raadsel der liefde, het eeuwige raadsel dat in haar was opengestraald, doorschietende met zijn stralen geheel de wijte harer ziel, waarin het middenin ontloken was als ene zon in een heelal. Daar was niet meer aan te vragen waarom. Daar was niet meer over te peinzen en te dromen. Dat was alleen aan te nemen. Oh, hoe zit het nou toch? Als het onverklaarbare zielenfenomeen. Want dat was geheel en al in haar. Ene plotselinge onlogenbare, bliksemsnel uitgeschoten waarheid. Waarheid. Een feit van voelen. Dat was, dat alles was. De wereld was nieuw. Dat fris was geen mooie leugen van Nieuwendaal, van dichters. Het bestond. Het bestond. Het straalde in haar hart als een heilig juweel. Als een mystieke roos met mildraden licht. En frisheid als een dauw viel over haar neer, op geheel het leven en haar ziel zelf. Het leven der in waarheid was ene ziel van nieuwheid, uit zich herboren in ene niet een psychose van meer volmaking. Of zij dat verre doen voor dit ogenblik als een onzichtbare God verscholen nooit had geweten, in de heiligheid had gedaan van zijn lichtextase, had gevoeld als in de uitstraling van zichzelf in haar ziel als haar zonne-middenpunt.